infiltratie op privaat terrein is zeer belangrijk, omdat we zitten met een grote hoeveelheid verharde oppervlakte in Vlaanderen en dat zorgt voor versnelde afvoer van regenwater. Dus onze rioolstelsels en waterloopstelsels worden zwaar belast door de grote hoeveelheden regenwater die afstromen. En vandaar het Vlaamse beleid sterk prioriteit geeft aan infiltreren van regenwater, zodat er minder water wordt afgevoerd. Maar ook in droge periodes, zoals de voorbije zomer, dat het beetje water dat dan toch valt, dat ook ter plaatse blijft en dat ter plaatse kan infiltreren en ook de grondwatertafel kan aanvullen. De Vlaamse regelgeving is in 2014 nog sterk aangescherpt over infiltratie, dus de nadruk wordt heel sterk gelegd op infiltratie de laatste jaren. We hebben daar bewust voor gekozen. Als je een bouwproject hebt, ga je in eerste instantie het hemelwater opvangen en hergebruiken, dus dat je geen hoogwaardig drinkwater voor laagwaardige toepassing moet gebruiken, zoals het doorspoelen van het toilet. En de volgende stap is dan infiltreren. En daar hebben we heel hard op ingezet de voorbije jaren, zodat het water dat ter plaatse valt, toch maximaal ter plaatse gehouden wordt. Toenemende hevige regenval als gevolg van klimaatverandering zorgt voor een groot risico op wateroverlast. Ook steeds meer private bouwbedrijven houden daar rekening mee. Ze schakelen gespecialiseerde bedrijven in om het regenwater op te vangen en beter te beheersen. Vroeger sloot men aan met één buis aan het openbaar rioleringsstelsel. Ondertussen is men verplicht om met twee rioleringsbuizen naar de straten aan te sluiten. Eén voor het vuilwater en één voor het regenwater. Het regenwater mogen we niet zomaar meer aansluiten op de riolering. Nee, we moeten eerst het water zoveel mogelijk hergebruiken. Vervolgens het water infiltreren. Als dat niet lukt, gaan we het bufferen en vertraagd lozen naar de straatriolering. Een van de uitdagingen is om rioleringsstelsels te optimaliseren en tegelijk duurzame oplossingen uit te bouwen met het oog op de toekomst. Wavin is leverancier van kunststofleidingssystemen en aansluitingen. Het werkt nauw samen met de architect, bouwheer, ontwerper en aannemer en houdt ook rekening met de eisen die de overheid oplegt. Wij als producent proberen samen met de verschillende stakeholders naar een oplossing te werken die aanvaardbaar is voor het openbaar bestuur. Daarbij gaan we de regenwaterdruppel vastnemen die op het dak valt, vervolgens begeleiden naar de regenwatertank, die overstort connecteren aan een ondergronds infiltratievoorziening die al dan niet gekoppeld is aan een bovengrondsysteem, om vervolgens aan te sluiten op die openbare riolering. De nieuwe vestiging van Viabelt in Puurs toont aan hoe er ook op privaat domein creatief met regenwateropvang kan worden omgesprongen. Hier werd een totaaloplossing bedacht om mogelijke wateroverlast aan te pakken. Viabelt is een bedrijf met vele gedecentraliseerde vestigingen. Een doelstelling van onze directie was om dit te centraliseren. Wavin was een van de belangrijke partners in het ontwerp van het rioleringsgedeelte. Hij werd gekozen enerzijds voor een infiltratiebekkes voor 1/3 van de capaciteit en 2/3 voor een open bekken. Bijkomend werden al de parkings, 150-tal stuks, ook gekozen om te laten draineren rechtstreeks in de ondergrond. Dergelijke projecten zijn vaak een complex gegeven waarbij verschillende partijen samenwerken. De digitalisering met het bouwinformatiemodel, of kortweg BIM, brengt dan soelaas. Met behulp van software wordt het proces van plannen, uitvoeren en beheren geoptimaliseerd. BIM'en, of Building Information Modeling, is 3D-ontwerpen van bij het beginfase van het project. Het voordeel is dat bij ontwerp reeds de clashen die zouden kunnen ontstaan in uitvoering reeds gedetecteerd worden. En uiteraard, je kan best begrijpen dat dit leidt tot een kostenbesparing, maar vooral ook een tijdsbesparing. Een goed functionerend rioleringssysteem vraagt ook om een regelmatig onderhoud. Een voordeel van het BIM-systeem is dat het ook kan helpen bij het opstellen van een onderhoudsplan. Je kunt je best voorstellen dat het veel efficiënter is het rioleringsstelsel op regelmatige basis te onderhouden dan clashes te moeten oplossen wanneer die zich voordoen. Dus het gaat over de kostprijs op lange termijn. Het onderhoud is daarbij van cruciaal belang.